Ja. Ja, geht het? Ja. Mooi. Ja. 1, 2. Dit is een verhaal over meesken uit een Lieds isoleerd lezend dorpje die in de oorlog rekken worden door muziek. Door klanken en woorden die het zo goed worteld zitten dat ze generaties later nog heel tijd inspireren. Het verhaal van een dirigent en zijn muzikale DNA. Ja. Stop, stopje. Nou, dat noemen we daar. Ja. Oeps. Ja, oké, kom ie. Nou, voorbeeld de eerste keer, jongens. En hopen dat het dood. Probeer, test. Omgekeerd. Ja. Goed, goed. Mooi. De Matthäuspassie van Bolzert. Het is een begrip in Friesland. Geen enkel oorplak heeft zo'n lange en rieke Matthäus-traditie. Nergens heeft de invloed ervan zo groot west op koren, dirigenten en muzici. Maar het succes en het niveau van de Bolzerter Matthäus wie er nooit west zonder één vrouw. Een vrouw die in de oorlog de bewoners van dat Lietse dorp kopen rompte daar een bijzonder barndreu. Nou, 24 jaar later brengt dirigent Gerber van der Veen die skierdens wet te libben, maar een muzikale reconstructie van dat bijzondere barn van Doe. Een ode aan de Matthäuspassie van Abigail. Ja, dit weer het harmonium van mijn huid. En dat stond bij u in de huiskamer. En hebben wij als jonge band hebben we er altijd op spelen. En mijn huid had het al heel betiet. Het dat ergens gekocht, of dat weten we eigenlijk net met de achterheen. Maar
Het is in zijn leven had het een hele centrale rol spelen. Hij had hem in omke opleiding in het begin. En letterlijk hebben wij als band er al je les op hand. Het gezin kon er net omheen. Nee, we konden net omheen. Letterlijk zuur haast. Naast de etenstafel wie dit eigenlijk zuur de centrale plak in de huiskamer. Ik weet net zo heel goed de huiskamer, dus dat vind ik al heel gauw staan natuurlijk. Maar ja, je waren op spelen, je waren op oefenen, je waren bij zang. De zang kwam altijd bij je te repeteren. In de week geloof ik. En dan zal je hard vast wel spelen hebben op het harmonium. De koorpartijen zie je wel op oefenen wijzen. Van allerhande dingen, ja. Wie is toch van de band degene die het lauwst achter het harmonium kroop? Dat denk ik achteraf bezien het wel, ja. Ja, ik ben er dus de eerste die hier echt mijn orgel verder geënt is van alle band. En hoe dat ze geen weet ik niet, maar ik ben uiteindelijk degene die het echt orgel studeerd heeft, ja. Daar viel dus die goede plak achter dit instrument. Helemaal, ja. Ik vond het prachtig om daar maar te experimenteren en dan al die verschillende registers, wat voor kleur hebben ze nou en ja, hoe klinkt dat en hoe mooi dat combineren. En ja, ik heb me al een keer helemaal uit elkaar hellen. Ik denk net dat ze thuis vinden op dat moment. En ik weet al, ik hier maar een peerschroefje oorhouden. Die zou ik wel ergens vet moffelen, hè? Maar ik vond het natuurlijk prachtig om te zien hoe het ding in elkaar zit. Ja. En dan kreeg ze hem weer onder praat. Ja, hij doet het gelukkig wel, ja. Ja, geweldig. Is er wat nog voor? Ja, en een beetje, zo. We nemen mij naar de reconstructie van de Matthäus. En normaal broekje bij een Matthäus broekje een kistorgel. Maar goed, in de oorlog, want daar gaat het natuurlijk om. Hier hebben ze net zo'n instrument van hand in hand. En naar alle gedachten hebben ze dit instrument broekt. Dat weet ik net helemaal zeker, maar die kans zit er wel in dat ze dit instrument broekt hebben. Omdat mijn huid, dat ik of in zong of ik spelen het. Maar ze hadden een vaste daarvoor broek. Dus hij komt nog weer eventjes, nou goed 20 jaar later komt er weer even iets een oude functie waarom. Maakt dat de cirkel weer om? Ja, dat wel bezien, ja. En vooral omdat mijn hart en natuurlijk, dat ik heel sterk bij belutsen wien. En dan komen die verhalen ik van je boven en zo. En ja, dat vind ik wel heel bijzonder dat dan krijg ik dit instrument dan weer daar komt. Ja, heel mooi. In deze vrouw groeien Gerbes zijn ouders op en krijgen ze ongeveer een 30 verkering. Beide jongen ze in het Abegeerster koor Eendracht. Maar dan breekt de oorlog uit en verroert het resort, ik op het platteland. Al vlug wordt Abegeer een taflechtsoord voor onderdoekers. Nou, in de oorlog is hier bekend in Abegeer. Ik heb ergens gelezen van er zijn 50 inwoners en 100 onderdoekers. Dus dat is ik wel heel bijzonder. Dus aan de ene kant is het een hele sluit gemeenschap geweest. Maar aan de andere kant stonden ze blijkbaar ik iepen om te helpen bij het koer. Er komt de Jota Duinaar zo'n een plak van 50 inwoners die het 100 asielziekers opneemt. Dan hebben we de kat voor in de gediend, denk ik. Maar blijkbaar koer dat toen wel. Dus ik wel een soort bereid om elkaar te helpen als de echte knieper op een schiene kwam. Maar het binnen net alleen nog onderdoekers die het in Abegeer een veilige haven vinden. Gerbes zijn paken, Sjoerd Bergstra, is op dat stuit voorzitter van het koor. En hij schreeuwt in zijn memoires. Er kwam voor onvoorziene tijd versterking in het ledental. Op Abegaarster Ketting kwamen een paar families terecht uit het westen. Een arts met echtgenoten en nog een intellectueel. En op de Stoterske Tille het echtpaar Gerritsen. Deze mensen wilden de oorlogsbui liever op het Friese platteland laten overdrijven. Ze waren allemaal muzikaal geïnteresseerd en georiënteerd. Dit binnen unieke beelden uit die tijd van het echtpaar Frits en Jonne Gerritsen. Een antroposofisch stel uit Den Haag die in de oorlog in haar vakantiehuis in Abegeer weeën. Jonne is muziekdocent en net van plan om stil te zitten, wilt ze in ballingskip leeft. Maar een eftergroen vol klassieke muziek en sterk beïnvloed door de antroposofische leer van Rudolf Steiner, hoopt ze van weerde te wezen van de Abegeerster Mierskip en de Jonge Rijn.
En die kans docht hem ook gauw voor. De eigen dirigent van het koor hier, de meneer Hoekstra wie dat, die voelde het eigenlijk te noordelijk om alle weken hier uit Verzuin op een fiets in de oorlog, in de winter, om hierheen te fietsen. En het koor wil toch vanzelf wel graag repeteren. En mijn paker, die weer voorzitter van het koor, hij wist dat Sjane Gerritsen muziek studeert hier. Dus hij is naar het dagje en hij had vregen als zij het koor leerde voor. Toen hadden de een hier 40 een Christconcert houden hier in deze kerken. De week daaropvolgende was het weer zangavond en had onze directrice ad interim alweer nieuwe aspiraties. Ze stelde voor om de koorzangen van de Matthäus Passion in te studeren, ten einde op Goede Vrijdag een uitvoering te organiseren. En zie daar, ook hiervoor wist ze ons enthousiast te maken. Zo gingen we met nieuw elan aan de studie en repetitie en er werd intensief gewerkt. Nu wil ik nog even naar die krankheid. Nou, ik vermoed dat ze nog nooit van de Matthäus Passion gehad hebben. Maar goed, toch haar enthousiasme bij ze blijkbaar toch wil rekken. En hebben binnen het avontuur omgegaan. En hebben op 3 april 1942 hebben ze hier de Matthäus Passion uitgevoerd. Maar het koor hier van Abigail. Ik vind het een heel bijzonder gebeuren, omdat ik het heel apart vind dat ze in St. Kwartskov-Ketiet de Matthäus ingestudeerd hebben. Dat ken eigenlijk haast net in St. Kwartskov-Ketiet, maar mensen die de Matthäus helemaal net kennen, geen Duits kennen, geen noten lezen kennen. Ik vind het nog steeds een wonder eigenlijk dat ze dat vark ook kregen hebben. Ze moeten wel alle jongen repeteerd hebben. En er zijn genoeg koren wist in Nederland, die hadden haast een ier oordiend om de Matthäus in te studeren. En ze hebben het in 3 maanden diend, van januari tot maart van 1942. Maar goed, op een manier hebben ze het blijkbaar toch vark ook gekregen. En toen hebben ze hier op Goed Vrijdag 42 hier de Matthäus Passion diend. Boukje Landman wie bij de uitviering van 1942. Ze is nou 93, maar ergens nog altijd dat famke van jochentje dat doe in het circus ziet. En de enige die dat nou nog vertellen kan. Nou, Boukje. En dit is in de oorlog, Oh ja. de week 18 hier. Ja. En dit is mijn man, de week 18 denk, want we hebben foto's uitwisselen. En je bent niet in de oorlog getrouwd? Of verloofd? Ja. Nou ja. Het was een knappe zangvereniging toen. Maar hoe vol het er nou lid van wie, daar weet ik niks van. Want ik woon er net op natuurlijk. Je ging er net op? Nee, ik wie van scheren. Dat kon je dat net naar Abigita. Oh, oké. Oké. Het was er bij je verkering tijd, nou. Ja. Ja. En weet je, als er een orkest bij je, kan je dat nog herinneren? Of wat er een peermeester mee spelen? Nee, dat kan je eigenlijk net meer herinneren. Ik weet nog wel, we hebben in circus zitten. Dat nog. Oké, dat wel, ja. Ja, dat weet ik nog. Ja, want zoveel mensen kennen het in die circus, want het is net zo vreselijk druk. Weer bomvol. Weer bomvol. Ja, weer bomvol. Ja. Als je de mensen met koetsjes uit steeds kwamen en zo wat heen. Kijk, het wie een happening, nou, dat Matthäus, jongen, nou, dat weet toch iets fantastisch, nou? Oké. Ja, dat er op de 4. Mijn man die zei, we gaan erheen. We hebben een verkering nou? Ja, we gaan erheen. En het werd gewoon een heel indrukwekkend gebeuren. Ja. Ja. Bijzonder. Ja. Heel bijzonder. Zo. Toen voor uw gevoel. Ja.
De zondagen voor Pasen werd in de omliggende dorpen in de kerken bekendgemaakt dat op de avond van Goede Vrijdag de vermaarde Bach-passion zou worden uitgevoerd in Abaga. In haar laaiend enthousiasme had mevrouw Gerritsen ook daarvoor gezorgd. Ja, Omke, je weet hè? De jongere broer van Gerbers Mem, Gerben Bergstra, wie 8 doet de Matthäus in Abegeer uitvierd waard. Hij zou later ik dirigent worden en ik de Matthäus Passie vaak uitvieren. Wie het nou in de oorlog, wie het nou, doet hij even het eerst die Matthäus doen, wie het nou een soort moment, we zijn even los van de moeilijke tijd, dat we even wat vertier hebben, om het nog maar even zo te zeggen. Of zit er ik nog wel een diepere gedachte achter dat het een stukje troost joeg, hoe leefde dat hier? Want Paken kende, zal dat het vast wel over de hand hebben. Dat zou best wel eens kennen, maar daar heb ik eigenlijk niks van merken. En daar heb ik nooit hoe je dat er in die zin hoe praten is. Maar dat zou best wel kennen. Ja. We zitten hier, kerkelijk zitten we hier in een orthodoxe hoeken. En dat leefde hier wel. En zo'n Matthäus Passion. En dan praten we erover hoe dwars zij dat om in de tijd van oorlog maar zo'n Duits werkje te komen. Maar ik denk juist wel dat die muziek van Bach de mensen wel terecht bracht heeft. Ja, ja. En dat ze daarmee zo gemakkelijk zongen konden en dat ze het zongen woonden. Want dat de muziek van Bach dat wel bij hen erin bracht heeft. Het loopt best. Ja. Hoe ziet nooit zo'n niveau krijgen en hij nooit zo'n impact in deze regio. Nee. Daar ben ik me eigenlijk van overtuigd, ja. Maar ik bedenk me nou nog even wat oors. Bedenk ik dus dat de taal van de Matthäus Passion, de woorden die te beroept worden, dat zijn dezelfde woorden die ze snijden in de kerk niet hebben. Dus het wie voor hun in Safir helemaal net vreemd. En het verhaal van het versterren van Jezus, dat weer zo bekend bij hun. Dus dit spreekt hun enorm aan. Ik de bewording vooral. De emotie die erin leidt. Ja, ja. En die was uit. Ja, die taal ik op de preekstoel. En ik denk dat ik daarom het zo gemakkelijk hier intrek kreeg. Uit de wijde omtrek kwamen mensen per fiets om het gebeuren mee te maken. De kerk raakte propvol. Jammer dat sommigen, waarschijnlijk ongeveer 50 personen, een vergeefse reis maakten omdat er per se geen plaats was te bezetten. Na alle inspanningen die aan het gebeuren voorafgingen, waren we dankbaar en voldaan over het slagen van de uitvoering. Er werd bij de uitgang een collecte gehouden en uit de opbrengst bleek dat de mensen het als een ontroerende impressie hadden ervaren. Sjonne Gerritsen hier de goeie snaarrekken. In spannende tijden joeg zij de meerskip jocht. En misschien nog wel wichtiger, een gevoel van vrijheid. De vrijheid om te genieten van kunst. Het wie voor Gerben zijn ouders misschien wel het mooiste moment van haar jeugd. En ze rekken ik haar een been onder de invloed van de muziek. Door alle verhalen kregen de Matthäus van 1942 haast mythische proporties. Toch zwier er wat dat Gerben zijn mem altijd was zitten het. Ik ken natuurlijk van mijn mem, ik een soort verhaal niet hoe meteen dat ze dit je oefenen hebben, dat ze intensief oefenen hebben. Ik heb stoot te getillen en zo en van mijn huid ik. En wat me was opviel, dat ook dan altijd we dan naar een uitvoering wisten wie en daar wie eigenlijk de alt wie eigenlijk nooit goed genoeg eigenlijk wie altijd heel veel kritiek op de alt-solist. en heb ik letterlijk wel begrepen van zij wie eigenlijk stand-by om die aria's te zongen bij de eerste uitvoering hier. Maar goed, toen kwam er op het moment suprem kwam er toch een alt uit het westen waar. Ja. Het omgekeerde wat van mij kregen dat ze daar vreselijk teleurgesteld hoe wie of... Nou, daar heb ik net zo volle van merken. Maar ik ja, wel dat ze al die aria's zongen. Ja. En je hebt een goed gehoor. Want ik weet wel, de A van de Halbode-koers, 6 jongen. Ik koers midden in de weggermaatje en jong die toon hebben. Die is helemaal in de Holland. Dus ze heeft een goed gehoor en ze sloeg het ik op. En ze kon natuurlijk al die aria's. Ik die hier zo gestudeerd. En omdat ze dat zelfs kent,
dan ben je kritischer op was die jaren Christ. Ja. Dus ik kan me dat best wel voorstellen dat je mij altijd een kritiek hebt op de ouden. Want zij zou het in haar beleving correct even anders doen. Ja. En dat is voor ieder persoonlijk. Je kan alleen nog zo goed leren en nog zo goed lessen krijgen hoe het moet. Maar als je er op dat moment stiest, dan moet het eigenlijk zo wezen dat het zo doet zoals het op dat moment veelt. En dan komt het even oer. Ja. Anders is het erachter, dan komt het uit jezelf draaien. En dan moet je alles wat je ompraten is en leert is, dat moet je eigenlijk even vergeten. Ja. Je hebt er helemaal in stwatten en erom hoe ja. Dan krijg je de eerlijkste uitvoering, vind ik Ja. altijd. De Matthäus in Abegeer was zo'n succes dat Jonne Gerritsen de uitviering in 1943 naar Bolzert verhuisde. Daar, in de Martinitskerken, wie volle meer plak dan in de Krappertskerken van Abegeer. De Matthäus-passie in Bolzert waard, troch haar, een traditie die het joertedag nog elk jaar plak vindt. Abegeerster Lolke Otter, die als liedse jongen net naar de uitviering in Abegeer mocht, wie er in Bolzert betiid bij. Dat koorke, dat wie hier. En daar kwam mijn zuster op. Ja. En die zong dan thuis die koraal. Ja. En dan zong ik het waar de stem aan. En dat vond ze prachtig. En toen die uitvoering, de eerste keer in Balzert weer. Toen hier ze mevrouw Gerritsen vragen, maar mijn broertje bij mij, naar de generale. Nou, en dat stier ze daar. Dus toen ben ik voor het eerst naar de Matthäus-passion geweest. Nou, het was een oorlog. Dus de fiets op kusjebaan, de hoge hoed, die viel dan net zo lekker meer toen wij in Balzert winnen. En dan ik nog op die hurre bank kon zitten, dat ik wel eens even, hek me eens even delen, jongen, even lang uit. Ja, dat was een belevenis toen. Nou, en na dat tijd, dan gingen we er altijd heen. Ja, dat hier wat, dat woon je maar nooit. Nou, dat was echt, ja, ik vond het prachtig. Ik ben er nou misschien wel 50 keer in geweest. Ja. Dus, en elke keer vond ik het mooi. Nou, het weer elke keer, ja, fantastisch, werkelijk weer. En wat fascineerde je daar zelf? Wat? Nou, het jongen. Ja, het jongen. Ja, absoluut, het jongen. Daar wien ik, maken die van Hertse Rijn, nou, dan hiek de trend in eigen. Zo'n mooie aria vond ik dat. Nou, er weer wel eens hier mijn vrouw een tekening maken, deze vindt Lolke niet mooi. Dat weer in de door aria, nou, dan weer net zo volle, zit net zo volle variatie in. Toen hier ze dan maar padlet bijzetten, Lolke vindt deze aria niet mooi. Oké. Ja, dan show je de andere kant eens even uit. Ja. Maar over het algemeen, ja, ik heb er altijd werkelijk verschrikkelijk van gedaan. Fjouwerenzondag hier later hoopt het Gerben, hier in Abegeer, op te roepen wat zijn ouders er in de oorlog mooi maken. En dat mooi een koor dat van de helft uit familie bestaat. Alle je meisken met hetzelfde muzikale DNA. Je hebt bepaalde families, daar zit het er gewoon in. En daar gaat iedereen mee. En zo heeft ik bijvoorbeeld ik wel in de vervarenwereld ook bijvoorbeeld bepaalde korpsen die staan op het dorp. En er zijn 12, 3 families. Ja. En als er deksel, als die 1 of 2 er voorbij valt, dan gaat het niveau van zijn korps soms ook helemaal naar onder. In de sportwereld is dat ik. Ja. Maar het had er bij ons altijd maar niet zitten. Ja. Er waren soort zongen bij ons. Want hij ik net vaak achter het harmonium toe zitten. En dan weet je even een jaloerke allerhande vekjes jongen kun je nog zingen, zing dan mee. En al die 100 geestelijke lieren, niet allerhande bundels. Hè, zijn we dan, wat er dan zijn, nou, we hebben een jaloerke lekker zongen. Want het is natuurlijk bolsa. En dat wordt hoe de dijk we programmeert mensen jong, want het verzet de zin. En je kent er mentaal bij het zien. Ja, ja. Maar dat hebben wij altijd wel dingend. En dat klopt wordt het weer.
Zo wie het een muziekdocent uit Den Haag, die de jongerij van Abbegee en omkrieten de eigen iepenen met haar culturele kennis en muzikale ambities. Het shitje dat Jonne Gerritsen in Abbegee plonte, zo letter ik op een soort orenplakken te bloei komen. Wat zei je net in de kwartskoffertie dat ze hier wist binnen, wat ze hier al hier van invloed uitoefenen hebben. Dat is eigenlijk ongelooflijk te zeggen, maar nou, het zien in 11 hier wennen. Ik ben in 41 hier gekomen en ben ergens begin 50 jaar bezig weer veromgegaan uit Den Haag. Maar had een enorme indruk hier achterlaten. Hier de Matthäus-traditie van Balzert al even niet. Maar ze had ik 4 jaar mensen muziekles jongd die het in de Friese muziekwereld. Ik ben een hele goede invloed hand hebben. Ik heb leshand van Jan Veninga. Nou, hij had ik leshand van haar. Dus ik ben dus indirect een leerling van haar. En die 4 jaar mensen die zij lesjongd hebben, die hebben heel soort dingen ondernomen. Er is een muziekschool in het muziekschalen oprichten. De oren heeft een heel soort muziekkorpsen oprichten. En de oren heeft een heel soort koren dirigeerd. Dus ze hebben een enorme invloed hier aan. Dus het is eigenlijk ongelooflijk dat in St. Kwartskoffertiet dat die mensen zo'n invloed hier aan hand hebben. Ja, ik hoop dat ik dat gevoel pakken kan van een beetje snappen en begrijpen hoe het hier in de oorlog ging. Maar hele beperkte middelen. Want er is maar een leadscore, er ben maar 3 van een saxofonist. Ik heb maar één orkest. Er is maar 1 hobo in plaats van 2 hobo's. Maar dat het toch eventjes, die mensen toen in 42, die binnen ik rekken door de muziek. En dat is de kracht van de muziek. Dat het dus net altijd luidt om dat alles perfect is. En dat de omstandigheden optimaal binnen. Maar dat je dan toch die muziek snappen kennen. En dat toch de essentie van die muziek van een deel ervaren kennen.